Lach. Hij heen veergan is een wekker voor de hattel. All right. Hey, hoe gaan je wekken zo'n anolik? Gaan je, hoe Santa Claus gaan een wekker is zo'n anolik. Oh, zeg. Hoe Santa Claus gaan je wekken zo'n anolik? Wat dan is het? Game Boy, bicycle, tricycle, board snooker, computer, Pokémon. Pokémon, Toyhound. Oh. Barbies, Furby, Daleks Pram, Action Man, Rollerblades, Compendium of Games, Nintendium, Bar Things. Dat is misschien nog een Santa de Golf kracht, hè? Gaan je, has Santa got bankrupt. Ah, wel, Lach, hè? Anolik me jullie millennium. Agus, millennium begin gan nodig. Agus een millennium me jullie plein, hè? Ai, agus bij daar wapen, bij de millennium inlang. Dat is misschien, ik ben barach gestaan aan met een millennium millen. Jimmy Oren, Lach, hè? Verder van anolik. Fiscal heen, baas Shane. Ah, wel. Kovig maar zijn met een pint, maar zijn, ja? Daar gaan je, Cliff Richard de wege, je moet je maar zijn, ja. Ba-da-ba-da. Ba-da-ba-ba-bam. Ba-da-da-da-da-ba-da-ba-ba-bam. Hai, misschien smen je krijgt. Silent Night, die je me zo weer gaan.